nuestra naam. Mi mooi, sweetie Condré. In zorgcentrum De Leeuwenhoek in Rotterdam, met veel Surinaamse bewoners en bezoekers, staat de cd van Max Nijman vandaag de hele dag aan. Iedereen kan de muziek meezingen. Voor mezelf, dat ik het hoorde, ben ik heel teleurgesteld. Want het is een beste vriend in huis van ons geweest. Een warme stem. Een stem die je gewoon meenam. Zijn liederen trok je gewoon weg aan. Je kon niets anders doen dan je hand sluiten. Ja, ver weg van ons is heen gegaan gisteren een Surinaamse, een grote icoon. En ook Radio Stanvaste staat stil bij de dood van de bekende zanger. De programmering is omgegooid om Nijman te herdenken. Als ik vanaf gisteravond op Facebook kijk en ik zie duizenden mensen die een laatste groet doen aan Max Nijman, zeg ik van ja, dan kunnen we vandaag geen normale uitzending draaien natuurlijk. Hij had een apart soort sound, wat je eigenlijk niet meer hoort in de Surinaamse gemeenschap. En dat is iets wat eigenlijk gewoon blijft pakken. Liederen die zullen altijd blijven.